Shalom. Aku sangka kene ngaturake slamet teka marang sedulurku kabeh ing asmane Gusti Jezus Christus. Ik groet u allen in de wonderbare naam van onze Heer en Heiland en onze Redder Jezus Christus. Aku bunga awak itu weer bisa kepetuk meneh ing omahe Gusti. Ik ben blij jullie allen weer te zien. Wel niet onder zo prettige omstandigheden, maar prijs de Heer die ons kracht geeft en ons beschermt. Amen. Wij wensen u alvast van hieruit een gezegende dienst toe. Para sedulur, ayo bebarengan karo aku buka pituture Gusti sangka kitab Injil Matius. Matius 11 ayat 28. Matius 11 vers 28. Hei, para wong sing kangelan lan kabotan, padha mreneo. Aku bakal nggawe ayemmu. Uit de NBG lees ik. Kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijt, en ik zal u rust geven. Laten wij deze dienst opdragen aan de Heer. Hemelse Vader, wij danken u voor deze dag, dat wij als gemeente weer bij elkaar mogen komen om u te loven en te prijzen voor wie u bent. Wij willen deze dienst aan u opdragen en de Heilige Geest vragen om in ons midden te zijn en ons te leiden deze ochtend. Gezegend is deze dag door u. Open onze harten voor uw woord, Heer. Schenk ons allen wijsheid en inzicht. En dit alles bid ik in Jezus' naam. Halleluja. Amen. Geliefden, hoe prettig zal het zijn in deze tijd om deze woorden te horen. Als de lasten u drukken en u vermoeid bent, kom dan bij mij. Ik zal u rust geven, of kom naar mij toe als je moe bent. Kom naar mij als je gebogen gaat onder het gewicht van je problemen. En als je kijkt naar het woord gebogen, dan zegt het al hoe zwaar de lasten zijn die je moet dragen. Laten we een voorbeeld geven. Ik weet dat velen van u werken. En mensen die werken van 8 tot 3 of 8-4, 8-5. Het zijn soms van die dagen dat het zo druk is, dat je zo verlangt naar de tijd om naar huis te gaan. Als je 4 uur al naar huis wil gaan, dat 3 uur je begint ook al horloge, nog een uur. Je werkt en je werkt, sang zo lang, als je stakal atenomalong. Maar je verlangt zo naar de tijd dat je naar huis mag gaan. En als je nu op weg bent naar huis, dan ontmoet je een file. Nee, dan echt dat je tak van, if me doro osso, dan moet ik een flinke bad. En dan ga je uitrusten. En als je dat doet, dan valt al je vermoeidheid weg. Wie waren vermoeid en belast, waarover Jezus het heeft hier in Mattheüs? Het waren de gelovigen die het juk van de Torah op zich moesten nemen. Dat wil zeggen, ze moesten zich toewijden om te leven zoals God het wil. Zoals dat stond beschreven in de Torah. En de Torah, dat zijn de eerste 5 boeken van de Bijbel of de boeken van Mozes. De Farizeeërs hadden alle voorschriften tot een zware, ondraaglijke last gebundeld en legden die de mensen op de schouders, terwijl zij geen vinger uitstaken om het te verlichten. Er waren zoveel regels opgelegd, wel met de beste bedoelingen, maar het was voor de mensen niet te houden. En als ze het niet konden volhouden, vroegen ze zich af of het voelde aan alsof het leven naar Gods wil een zware last was. Ze ervaarden het niet als iets moois. En juist voor die mensen zei Jezus, kom tot mij, vermoeide mensen, die onder lasten gebukt gaan.
Ik zal je rust geven. Laten wij nu naar het hedendaagse kijken. Maken wij deze lasten of zorgen ook mee? Geliefden, wat kunnen die lasten zijn? Lasten kunnen van alles inhouden. Misschien maakt u zich zorgen over een heleboel dingen rondom je heen. Aan het werk, thuis, organisatie, gemeente, financiële situatie, school, ja trouwens overal. En alsof dat niet genoeg is, komt corona aanschuiven. Als deze zorgen je leven overheersen en je hebt geen controle meer daarover, kan het fout aflopen. Zorgen kunnen alle geestelijke vreugde, blijdschap en vrede uit je leven weghalen. Je bent dan zo in je problemen of zorgen verwikkeld, dat je misschien niet meer weet waar je moet beginnen. En ja hoor, ook christenen hebben zorgen. Wij komen er niet schotvrij uit. Maar weet u geliefden, wij staan er niet alleen voor. Ik las een verhaal van een gelovige die zei dat als je bezorgd bent, je ongehoorzaam bent en je geeft God verdriet. De gelovige vertelde dat zijn zoon leukemie had en in het ziekenhuis moest gaan liggen. Die behandeling heeft ongeveer een half jaar lang geduurd. En in die periode waren er momenten waar hij zei, ik kan het echt niet meer. Het was zo zwaar voor hem om te dragen. Maar telkens als het moeilijk werd, zei hij tegen zichzelf, wees niet bezorgd, het komt goed. En dat zei hij elke keer als die momenten kwamen, dat van moeheid, bezorgdheid. En hij herhaalde deze woorden telkens. Wees niet bezorgd, het komt goed. En niet als je dit zegt, dan zeg je, oh ja, dan is alles al goed en wel. Nee, maar het houdt je op de been. Het geeft je moed om door te gaan, waardoor je de hoop niet verliest. Jezus komt naar ons toe als een uitnodiging om jou uit te nodigen, waarin hij zegt, kom tot mij. Het is een uitnodiging om Jezus persoonlijk te ontmoeten en op hem te vertrouwen. In de Bijbel wordt er meerdere malen gesproken over zorgen of angsten. De Heer Jezus ziet dat en hij wil jou helpen. Wees niet bang dat Jezus zegt, nee jij mag weggaan. Geliefden, kom naar Jezus en hij stuurt je niet weg. Hij is bij jou en gaat met jou en hij wil u troosten. Hij wil u bemoedigen. Hij wil u ondersteunen en hij wil voor u zorgen. Laten we kijken naar enkele versen in de Bijbel. Spreuken 12, vers 25. Kommer in het hart van de mens buigt het neder, maar een goed woord verblijdt het. Sumalangi ati dateke bungkue wong, nanging tembung sing apik kuwi dateke senenge atine. Kommer in het hart van de mens wil zeggen zorgen maken. Zorgen maken het hart van een mens verdrietig, maar een bemoedigend woord maakt het weer blij. Een andere vers is Filippenzen 4, vers 6 en 7. Wees in geen ding bezorgd, maar laten bij alles uw wensen door gebed en smeking met dankzegging bekend worden bij God.
Ojo poto nyumelangke bab apa wae. Nanging sakabeh kepenginanmu padha pasrahno marang Gusti Allah ing pandonga lan panyuwun karo matur kesuwun. Katentreman sangka Gusti Allah sing ngungkuli sakabeh pikiran bakal nyogo ati lan angen-angenmu ing Christus Jezus. Maak u nergens zorgen over, maar bid voor alles en vraag God wat u nodig hebt. Dankbaar voor alles wat Hij doet, dan zult u de vrede van God ervaren. Een vrede die ons menselijk besef te boven gaat en die de wacht houdt over uw hart en gedachten, omdat u in Christus Jezus bent. En een andere tekst, dat is mijn favoriete tekst, 1 Petrus 5 vers 7. Sakabeh sumelangmu pasrahno marang panjenengane, awet panjenengane sing ngrumati kowe kabeh. Werp al uw bekommernis op hem, want hij zorgt voor u. In het Surinaams zou ik zeggen, poti alasani nangasang un e broko u ede engado anu, bika na ing e surgu giun. Geliefden, de Heer wil ons leren ons vertrouwen op Hem te stellen in de vaste zekerheid dat ons leven in Zijn hand is, wat er ook gebeurt. Is dat geen geruststelling voor ons geliefden? Dat je weet dat je op iemand kunt rekenen en vertrouwen als de zorgen ons te veel worden. De Heer wil ons zijn rust en vrede geven. Hij alleen kan dat bewerkstelligen in ons hart. Hij alleen kan dat ons geven. En het is niet goed om je zorgen voor jezelf te houden. Je kan nog altijd naar de dokter gaan. Je kan naar je voorganger gaan. Je kan naar iemand gaan die je vertrouwt. De Heer Jezus gaat met ons mee als onze lastdrager. Klinkt een beetje oneerbiedig hè, om de Heer Jezus zo te noemen. Dat Hij onze lastendrager, de lastendrager. Stel dat u, wat de meeste huismoeders doen hè, wanneer we van huis uit vertrekken en we zeggen we willen naar de markt gaan. Ik noem Combi-markt als voorbeeld. En van huis uit zeg je van, ik ga olie kopen, ik ga bloem kopen, ik ga suiker kopen. 3 producten. Je gaat in Combi, je pakt een kleine maandje, want je dacht van, ik ga toch maar 3 dingen kopen. En wanneer je langs de rekken loopt, hé, dit heb ik, dit wil ik. Niet dat je het nodig hebt, maar misschien omdat er een actie is, pak je het. Van die 3 producten, bijna 10 producten en dan word je maandje dan zwaar. Dan heb je door naar kassa, dan krijg je zoveel plastic zakken om mee te sjouwen. Apot, dan kijk je van, sang, wie gaat me helpen? Dan komt er een boodschappenjongen, mami, mika jepi. Natuurlijk tegen betaling. Maar dan wanneer je hem geeft, dan voel je, alsof die zware last van je afvalt. En toch, een voorbeeld, is dat wat de Heer Jezus met ons wil doen. Hij wil die zware last van ons wegnemen. En daarom nodigt Hij ons uit om die zware last aan Hem te geven. En die zware last kunnen je zonden zijn. Het kan je innerlijke strijd zijn, verdriet, problemen, etc. Jezus zegt, kom bij mij en geloof in mij. Open je hart, ontvang mijn troost en vergeving. Want met mij kom je verder. Je hoeft niet gebukt te gaan onder je zorgen of wat je zelf niet kunt dragen. Ik ben immers gekomen om die last van jou over te nemen. Ik ga met je mee, zegt Jezus. Ik draag je last tot voor Gods troon, waar je genade zult vinden. Geliefde, de Heer Jezus nodigt je uit.
Maar het is niet altijd dat wij op die uitnodiging gaan. Er zijn bepaalde factoren die ons weerhouden om gelijk naar Jezus te gaan als wij in een strijd of als wij in problemen zijn. Maar de Heer Jezus weet dat. Het is een leerproces. Wanneer Hij ons uitnodigt, wil Hij zien of wij naar Hem willen luisteren. Maar het is een oefening, geliefden. Het gaat tijd kosten. We gaan fouten maken. Maar we krijgen steeds weer de kans om naar Hem toe te gaan. En het lukt alleen maar als we in relatie met Hem zijn. Je kan nog steeds naar Hem toe. Any time of the day. Geen tijd, geen dag. Elke dag, elke seconde van de dag. We moeten van Hem leren en met Hem in gesprek zijn. Wees niet bang. Kom gerust en ga gerust naar Hem toe. In Mattheüs 6, vers 25 en 29. Laten we dat openslaan. En daar praat men over de bergrede. En het gaat over de bezorgdheid. Ik lees. Daarom zeg ik u, wees niet bezorgd over uw leven, wat gij zult eten of drinken, of over uw lichaam, waarmede gij het zult kleden. Is het leven niet meer dan het voedsel en het lichaam meer dan de kleding? Ziet naar de vogelen des hemels. Zij zaaien niet en maaien niet en brengen niet bijeen in schuren, en toch voedt uw hemelse Vader die. Gaat gij ze niet verre te boven? Wie van u kan door bezorgd te zijn 1 el aan zijn lengte toevoegen? En wat zijt gij bezorgd over kleding? Let op de leliën des velds, hoe zij groeien. Zij arbeiden niet en spinnen niet. En ik zeg u, dat zelfs Salomo in al zijn heerlijkheid niet bekleed was als een van deze. Hier ziet u dat de mens zich zorgen maakte over van alles. Over eten, drinken, kleding. En de Heer geeft een voorbeeld van de vogels. Het is niet dat wij als mensen naar de vogels moeten toegaan en hun eten geven. De Heer zorgt daarvoor. En als we verder lezen, dan is dat de oplossing of het antwoord van de Heer Jezus wanneer wij ons bezorgd maken, oftewel het medicijn tegen het bezorgd zijn. Lezen we verder, 31 tot en met 34. Maak u dan niet bezorgd, zeggende, wat zullen wij eten, of wat zullen wij drinken, of waarmede zullen wij ons kleden? Want naar al deze dingen gaat het zoeken der heidenen uit. Want uw hemelse Vader weet dat gij dit alles behoeft. Maar zoekt eerst zijn koninkrijk en zijn gerechtigheid, en dit alles zal u bovendien geschonken worden. Maak u dan niet bezorgd tegen de dag van morgen, want de dag van morgen zal zijn eigen zorgen hebben. Elke dag heeft genoeg aan zijn kwaad. Daar zegt Jezus van, maak je niet bezorgd, kind. Ik zorg voor je, als je maar naar mij toe komt. Geliefden, het is zo bemoedigend, maar ook niet makkelijk. Maar we mogen leren om ons vertrouwen op Jezus te stellen. En je mag best tegen hem zeggen, Heer, ik vind het moeilijk. Ik kan niet meer. Ik weet het niet meer. Ik weet niet tot wie ik moet gaan of naar wie ik moet gaan. Maar ik kan naar u komen. Al lijken die zorgen op stenen in een zak die u op uw rug moet dragen. U hoeft het niet meer te dragen. Zeg aan de Heer Jezus, op u stel ik mijn vertrouwen en ik geloof dat u voor mij zult zorgen, dat u zult voorzien in al mijn noden en behoeften. En wanneer u vraagt naar de Heer, zegt de Heer, kom naar mij toe, allen die vermoeid en belast zijn, en ik zal u rust geven. Want dan zegt hij verder, neem mijn juk op u en leer van mij,
Want ik ben zachtmoedig en nederig van hart en gij zult rust vinden voor uw ziel. Wanneer wij onze lasten dragen of overdragen of geven aan de Heer, dan zal de last minder zijn. De Heer is bereid om het voor u te dragen. Dan zal er rust zijn in uw hart. De Heer zegt, zijn juk is zacht en zijn last is licht. Jezus spreekt ons aan om tot hem te komen, om die rust in ons hart te vinden. Maar dat vraagt van ons ook een actie. We mogen leren om net als Jezus zachtmoedig te zijn en nederig van hart. Want van boosheid, ontevredenheid en gemopper bereik je niks. Of jezelf vergelijken met anderen. Leer van de Heer, want zijn last is licht. Leef in eenvoud, leef in vertrouwen op hem, want zijn vrede legt het verlangen in ons om van hem te leren en hem te volgen. Want zijn juk heeft ook het gebod, heb God en je naaste lief. Want if lobi de nai ati, dan kan dat alles, dan heb je vrede in je hart. Ik las in een boek van een zekere Jodi Tat, waar ze het verhaal vertelde dat ze met haar oudere zusjes een rijtour te paard hadden gemaakt. Ze waren nog klein. En haar twee zusjes waren op paarden en zij was op een pony. En u weet, een pony die is ietsje kleiner dan een paard. Dus zo waren ze bezig met hun rijtour. En toen moesten ze, op een gegeven moment, moesten ze een rivier oversteken. De paarden hadden geen probleem. Maar Jodi was bang dat zij met haar pony te water zou zakken. Het water was niet hoog. Want het had de vorige dag geregend en het kon zijn dat er dan diepe kuilen verborgen waren onder het water. En het water kolkte zo tussen de benen van het paard. Ze begon bang te worden. Ze werd duizelig en begon haar evenwicht te verliezen in het zadel. Maar toen brak de stem van haar zusje door haar paniek en zei, Jodi, niet naar beneden kijken. Blijf omhoog kijken. En Joni bleef geconcentreerd naar haar zusje kijken en zo kwam ze veilig aan de overkant. Geliefden, wanneer wij onze blik op Jezus gericht houden, wanneer wij onze focus op Jezus leggen, onder alle omstandigheden, zullen vrees, bezorgdheid, angst verdwijnen. Geliefden, Jezus zegt al, wong sing duwe kangelan lan apotan, poto mreneo. Hij nodigt u uit, kom naar hen toe. Aku bakal gawe ayemu. Hij zal voor u zorgen. Wat een geweldige belofte, geliefden. Ware rust en vrede is alleen te vinden in hem. Dat is de Heer Jezus, die de weg, de waarheid en het leven is. Geliefden, mogen ik u vandaag weer bemoedigen met dit woord. Nodig de Heer Jezus uit in uw leven. Wij allemaal weten dat wij in een moeilijke tijd zitten, waar we ons zo zorgen maken over van alles en nog wat. Maar weet dat de Heer met ons is. Hij gaat met ons mee. Hij vraagt van ons dat wij hem aanroepen. En dat we naar hem luisteren. En dat we hem gehoorzamen. En dan zal hij de weg banen voor ons. En hij zal oplossing brengen in ons dagelijks leven. Hij vraagt alleen vertrouwen op hem en geloof in hem. Hij nodigt jullie allemaal uit om naar hem toe te komen
als wij in problemen zijn. Gusti berkaye. Laten wij in gebed gaan. Zullen we opstaan? Halleluja. Heere God, wij danken u, Vader, voor uw woord. We danken u, Vader, dat uw Heilige Geest in ons midden was om uw woord in ons harten te prenten, Vader. Heer, help ons die woorden ter harte te nemen. Heer, dat wij op die uitnodiging zullen ingaan. Dat wij u uitnodigen om in ons leven te zijn. Hoe hard en hoe moeilijk het soms lijkt, Vader. Heer, leer ons om op u te vertrouwen. Leer ons om op u te rekenen, wetende dat u ons leidt in dit alles. Als het goed gaat en ook als het slecht gaat. Heer, u bent onze rots waaraan wij ons kunnen vastklampen in stormen. Heer, leer ons ook niet te gaan wankelen, Vader, maar dat wij standvastig mogen blijven in het geloof. Heer, u bent reeds aan het kruis gestorven voor onze zonden, Vader. Wij kunnen u niet terugbetalen, Vader. Heer, uw bloed heeft al onze zonden weggewassen, Heer. Heer, dank u daarvoor, Heer. Heer, wij danken u, Vader, dat u ons tot nu toe en nog steeds wilt leiden en wilt beschermen. Leer ons om op u te blijven vertrouwen. Heer, wij hebben u lief, zoals ook u ons lief heeft, Vader. Heer, dank u voor uw liefde en uw trouw en uw genade. Vooral uw geduld met ons, Vader. Heer, help ons, Vader, want wij hebben u nodig. Zonder u zijn wij niks en kunnen wij niks, Vader. Heer, wij leggen deze dag verder in uw machtige hand, Vader. Als wij huiswaarts terugkeren, dat u ons ook veilig naar huis zult brengen. Dat u ons in het verkeer de weg zal banen voor ons. En dat wij veilig thuis mogen aankomen. Nogmaals, Heer, zegen elkeen die vandaag naar uw woord heeft geluisterd, Vader. En dit alles bid ik in Jezus' naam. Halleluja. Amen. Ja, para stoelor, liefden, werp al uw bekommernissen op hem, want hij zorgt voor u. De Bijbel is een handleiding van uw leven. Ik vraag u geen moeilijke dingen om te doen. Het is alleen maar om de Bijbel te lezen. Elke dag 1 pagina is niet veel. Maar het leidt je hoe je leven kan leiden. Hoe je leven vrolijk kan maken. Er zijn zoveel woorden in de Bijbel die je bemoedigt. Daarom zeg ik, blijf altijd vrolijk, zodat het niet moeilijk is voor u.